afsluiten volgens mij, Carlos. Want zo ja, kan ja. go, we go. Wat vind je van de muziek vandaag aan de dag? De Surinaamse Kaseko Kawina muziek. Oké, luister nou. Is iets dat ik nooit ga doen. Iedereen doet zijn ding. En ik kom aan niemands ding. Begrijp je? Ja. Iedereen ervaart het en beleeft het op zijn manier. So be it. Ik denk dat dit niet. Ik ben tak die zei doen boem en dat niet, want don't hear me. Maar ik probeer het beste ervan te maken. Ja. En ik probeer altijd een voorbeeld voor hun te zijn. Dat is het. Oké. Met wie wil je nog heel graag nummers opnemen? Collabs? No Carmine, want mina sap zingen. Met Sarah Jane. Oh, oké, Weidenbos, ja. Sarah Jane. In principe heb ik 24 een opvoering met haar. In Paradiso. Paradiso. Oh, je gaat erbij zijn. Het is intussen uitverkocht. Maar Hè? je moet het nog niet zeggen, maar ik ben erbij. Oh, oké, ik snap het. Ja, oké. Het is een verrassing. Men weet het nog niet. Maar ze hebben me vandaag nog gebeld. Dus ik kom 23 aan en 24 sluit ik me aan. Leuk. Want dit is ook echt een Kawina Priseri die dag. Kijk, in Nederland hoor. In Nederland boempoets maar zien aan me. Maar is net wat ik zei. Mina zien aan alles maar. Het is niet goed. Ik wil dingen selectief doen. Met wie ik vind van, zij heeft het verdiend. Zij doet het goed. Nou, ik moet mijn medewerking verlenen, maar ik wil niet met iedereen zijn. Wat is de toekomst van Kawina muziek? Internationaal. Amerika, Engeland. All over the world. Ja. Ik zie het zitten. Je hoor. gelooft het er wel ja, in, man. ja. Ja, man. Dus in principe, je had me een vraag gesteld over die Valuma, toch? Daar is het wel een beetje misgegaan, hoor. Ja. Omdat die gasten meer aan geld hebben gedacht, toch? Maar op dat moment moesten ze aan die artiesten denken. Als ze aan die artiesten hadden gedacht, om die artiesten samen met bijvoorbeeld Alice High te laten zingen, dan waren we een stapje verder. Begrijp je? Maar ja. We kunnen eruit leren, toch? Dat we dat niet nog een keer zo op die manier doen. Ja. Dus uit je fouten leer je altijd, toch? Ja, ja. Dus, het komt nog wel leven nog. Ja. Ja. Zijn er Carlos. nog vragen? Is er nog één vraag? Ja. Denk goed na voordat ik wegga. Pinpas en je pincode? Pincode. Ik heb nooit een bankrekening gehad, boy. Is dat weer nou? Hé, wanneer je luistert, ik heb jullie eerlijk verteld, hoor, dat mijn droom was om te hosselen op de markt. Ja. En die mensen die op de Maar markt ik heb verkopen, geen bankrekening, dat is waar. De make money in matras. Ja. Matras en in sakanisa, toch? Ja. En zo met we toen make money ergens. Maar bangin is je money. Echt waar, bangin is je Oké, nee, money. dan kan ik kiezen op pinpas. Wat is jouw pinpas en pincode? Maar wat ga je ermee doen? Als zou je me het geven, ik ben zo dom, ik ben een digibelus. Maar je bent niet dom. Ik ben niet dom, no? Nee, tuurlijk niet. Oké, dan ben ik knap. Ja toch? Absoluut. Ik zeg dat ik dom ben, maar dat is om je te misleiden, hè? Maar ik ben niet dom. Maar mijn Arkie, No. ik luister naar wat je zegt. No. Altijd met dat ik me begon scoren. Me bedoel kon maar. Abong tak me no scoren toen. Ibo kon moro, je kon no. No? Me no kon niet. Me deed gewoon eenvoudig. Maar één ding, ik hield niet van de school, maar die mensen dat ik eenmaal op scoren toch, dan me begon lezen voor, ik hield van lezen. Heer die, me ben lezen. Dus dan, zodoende is je me begon tak, zo kan ik een beetje compenseren. Maar ik ben wel lezen, dat kan we me boek. Dat is het. Ja. Ik lees en wat ik lees begrijp ik, dat is belangrijk. En ik kan een beetje tellen.
That's it. Zolang je je geld maar kan tellen. Helemaal. Wanneer je uitbetaald wordt. Helemaal. Carlos, Ai. Grantangi. Ik ben blij dat ik eindelijk een dagje met je heb ontspannen heb kunnen zitten en die Tori heb kunnen praten. En voor mij is het ook een eer om hier te zijn. En voor jou heb ik het uit mijn hart gedaan. En ik zeg je bij deze. Ik heb vandaag een interview met je gedaan. Dat man ook iets meer erg voor met een interview. Ik vind het lastig en vervelend. Maar vanaf die dag van Lien en Wim heb ik gezegd van met jou wil ik wel een gesprek voeren. En ik heb het vandaag gedaan. Milobe. Milo Bento. Oké, dankjewel. En ik wens je vooral heel veel gezondheid, Carlos. En heel veel mooie inspiraties voor nog meer mooi Surinaamse muziek. En één ding moet ik ook nog zeggen. Ik had daarnet aangegeven dat ik dialyseerd had. Ja. Maar ik ben nu verliefd geraakt op mezelf. Want vroeger had ik geen tijd voor mezelf. Maar sinds ik ben gaan dialyseren, dan spend ik alleen quality time met mezelf. Goed zo. En ik zeg het, omdat als men me ziet doen om een shit, dat het heeft me sterker gemaakt. Ja. Het heeft me echt sterker gemaakt en ik heb het heel snel een plek gegeven. Want soms, ik denk dat ik was maar idealiseren. Ja. Het is nog dit. Het is komoro tranga. Mooi zo. En mo soro no daki, mo sing moro mooi uno. En dat mi lobono. Dan mo sing in godoro. Alsjeblieft. Grantangi. Ja, dat was een candid, maar toch wel Laat me een nummer voor jullie zeggen, volgens mij. bijzonder gesprek. Ga je gang. Mi mama me aksi, papa tangi tangi, umuchari den piking fukong nawang. Mi mama me aksi, papa tangi tangi, umuchari den piking fukong nawang. Bika son presi, te mama nanga papa no demoro. Alobi firi e brudugwe, brada nanga sisa na so farawe. Bika son presi, te mama nanga papa no demoro. Farawe e me kwan bigi olo. Me piri boom, me piri boom, me piri boom. Me piri boom, me piri boom, me piri boom. Me piri boom te mi kanyang nanga mi brada. Me piri boom te mi kasdong nanga mi sisa. Me piri boom, me piri boom, me piri boom. Me piri boom, me piri boom, me piri boom. Me piri boom to wes do nyang me ki prisiri. Me piri boom to dele ki wang bigi famiri. Ma far away, far away. Far away kopotiwa pinae. Tide baya far away, ay far away. Namasra far away kopotiwa pinae. Tide na dei, brada nanga sisando lobi desrepi moro. Far away kopotiwa pina. Ay no no no. Bortapu kondrai, famiri nanga, famiri ne moksimoro. Far away kopotiwa pina. Far away pinawi. Far away pratiwi. Far away kopotiwa pina. Alsjeblieft.